Harkemasse boys moet ervoor wollen alle keer strenge eersten voldwaan. De oranje weken hebben we er een soort mensen geweest om het sportcomplex te controleren. Ja, wie bloedbaas. Dat wel? Ja, wel ja. Maar het gaat in overleg, hè. Zo, verder ben de hek nou, er mag niks van zijn. Wat ze doen ze. Dat berg je nou. Ja. Maar de invloed van KNVB en UEFA, die is wel groot. Ja, die eerder, want je moet een bepaalde regeltjes voldoen, dat is gewoon zo. Er is een hele lijst van 30 pagina's en daar staat alles in wat er al in gaat gebeuren. Maar... Een van die dingen is het veld. Voetbalboek KNVB had ervoor regelen dat mensen die gewoon bij het veld in de Kuip onderhouden, nou zorgen voor de gasmotor op de bosk. Toen ze daarmee aankwamen, ja, dan denken ze wel even, want dat is wat er gebeurt. Wat beleven we nou? Dus maar dat doe top. Ik bedoel, dat ze dat voorstellen. En dan ze vragen het eigenlijk ook nog dat het wel tasteen wordt, maar ja, daar hebben we geen probleem mee. Laat maar komen. Joen zetten de onder ploegen van Oekraïne en Griekenland uiteen. Op Harkema binnen ze er klaar voor. Er is zelfs ruimte voor de dopingcontrole. Dit is het scherm. Er moet er nog wat tussen. Voor bij de dopingcontrole? Ja, hier komt ongeveer een scherm in het midden. Dan kunnen ze een beetje omheen rennen. En dan komt daar de dokter te zitten ook. En daar komen de spelers te zitten. Te watchen. En dan gaan ze één van één met ze daar even heen. En dat mij die oren mij dat net zien ook. Dus vandaar de sketten? Vandaar de sketten ertussen, zeiden ze. Ja, dat is wat. Nee, het wordt onder tafel oorlitten. De coach van Oekraïne komt zelfs even keuren hoe de Bosk erbij leidt. Die vertrouwde het ook net, denk ik, dus die moest zelf maar even zien. Maar je had het goed gekeurd, dus hij zei, excellent, zei hij. Dat betekent, dacht ik, het goed weer.